Dit programma wordt mij mogelijk maken door het Jopie Huisman Museum en de Museumvereniging. Jopie Huisman, voor de boer, filosoof, maar vooral ik grut kunstner. En hij rekt de meesten terug dat wat er schildert en hoe te dat schildert, met moderage, mededogen. En een van de stille skatten die komt hier van zijn song. Goeie. Goeie. Miranda Werkman. Ik ben Zwier, hallo. Hallo. Ik ben in het museum van de moderage, wordt het wel neemt, hè? Wat zei dat over Jopie Huisman als mens, ken ik als kunstenaar? Ja, Jopie was iemand die met zijn werk de arme bevolking op het Friese platteland verbeeldde. Alles wat hij van die mensen liet zien, dat was voor hem een poging om die mensen ook weer in het daglicht te zetten. Om hun uit een miserabele situatie op te tillen eigenlijk. En te laten zien dat het al geen mens onwaardig bestaan was. Maar dat die mensen er gewoon waren en dat ook gewoon mensen waren zoals ieder ander. Mooi zijn. Ging je dat ik zien? Ja, natuurlijk. Loop even mee. Ja. Ja? Nou, kom. Ja. Nou, hier zitten wij in een mooi kabinet wat wij het kabinet van de ijdelheid noemen. Ja. Hier zie je nou een paar hele oude dingen die Jopie heeft geportretteerd, waarmee je eigenlijk de mensen achter dit ding neerzet. Dit is de broek van Meuke Albertje, dat zie je daar als schilderij. En daarmee heeft hij haar verbeeld. Zij heeft het hele leven moeite gedaan om haar onderbroek opnieuw te stoppen met ton sur ton garen. Totdat haar man overleed en toen is ze met allerlei andere garens aan de slag gegaan. Dat zie je in die broek terug. Dit was de armoede van toen eigenlijk, weet je wel. En dat zie je zo mooi verbeeld in die broek. Het feit dat die hier ook ligt. En in plaats van dat hij haar schildert hij haar broek. Ja. Maar daar toch wel het verhaal van wat erachter zit, wie zij wie. Klopt. Haar Dat zij maar- armoede. Jij was moet alsmaar- altijd maar weer die onderbroek op mij. Klopt. Voor de kleine dingen in de wereld had hij een ontzettende grote waardering. En zo ging hij om met mensen, zo ging hij om met de natuur, waar hij precies dezelfde verhalen heeft. Weet je, dat hij een brandnetel niet omtrapt, omdat hij veel meer van die ene brandnetel houdt dan een hele etalage van de juwelier. Hij verkocht zijn werk net, hè? Nee. En hij gaf wel eens een keer een schilderijtje weg, omdat hij ook wel eens een nieuw gebit nodig had. En dus in ruil in natura deed hij wel, maar het weggeven niet. hij de Toskedokter dan? Ja, bijvoorbeeld. Ja, nou letterlijk zoals je het nu zegt. Ja. Haast de volsluine collectie is bij me kobluwen. Het wie de wensk van Jopie Sels om al het werk uit te dragen onder stichting die nou zijn museum beheert. Wat eigenlijk ook mooi is, we hadden het net over mededogen, maar een ander woord wat ook heel erg op Jopie van toepassing is duurzaamheid. Geen dingen weggooien. Hij gaf in zijn schilderijen die oude spullen altijd weer waarde. En ik heb zelf een heel mooi schilderijtje uitgekozen waarvan ik vind dat het wel een stille schat is. Ik heb het hier opgehangen. Dit zijn 2 plakjes witbrood met kaas en roggebrood. En het verhaal gaat dat dit lag voor Jopie klaar om te eten toen hij thuis kwam. Ja? En toen dacht hij, wat een ongelooflijk mooi plaatje, ik ga dit vereeuwigen. Hij zegt daar het mooie van die. Ja, zo'n eenvoudige boterham en zegt, dit is eigenlijk gewoon ook het leven. En toen heeft hij gedacht, ik ga het tekenen. Ja. En hij is ermee begonnen. Hij is 2 dagen lang bezig geweest, onophoudelijk op dit schilderijtje. En toen alsnog heeft hij het opgegeten als droge boterham bijna. 2 dagen? Na 2 dagen, omdat hij zei, je gooit toch niks weg, dat mag niet. Dat zit typeert hem dan wel heel bot, Precies, hè? ja, Ja. heel mooi. Ja. Mooie stille schat. Mooi, hè? Zijn werk roept een heel soort reacties op bij mensen. Hè? Die willen dat ik weer kwijt en delen met hem. Ja. De eenvoud van zijn leven, zal ik maar zeggen, dat heeft voor heel veel mensen heel veel betekend. We hebben dat in dit kabinet samengevat in 300 brieven. Mag ik jou een citaat laten zien? Ja, tuurlijk. Hier zegt een bezoeker: ik zal u willen vertellen dat het voor mij, ik ben niet kerkelijk, een soort kerkdienst was. Soms moest ik eigenlijk huilen, maar ik heb me groot gehouden. Vandaag laat ik het gaan. En dat is eigenlijk wel de reactie op zijn werk en zijn woorden. Ja. Prachtig. Ja, dat is wat mensen vielen bij zijn werk. Klopt, ja. En zo is kunst bedoeld, denk ik. Ja, zeker weten. Jopie Huisman had een gigantisch soort werken maken. In het museum alleen nogal hingen zo'n 450 schilderijen en tekeningen. En nog zo'n 150 stille skatten lis in het depot. Nou, dat is Pepi. En Pepi kan je nog veel meer vertellen over zijn vader Jopie.
Nou, goed. Goeie, Miranda Werkman. Welkom. Wat ik zeker voor dit programma ik heel beeldend vind, dat is net een werk wat ik jongen heb, maar een oude foto. Dat is een foto. Het is een hele slechte foto natuurlijk, want dit ben van die kiekjes die het maken binnen. Daar heb je net een professionele fotograaf bij. En dan kist ik zien wat voor enorme grauwe iel er vond. Want het ielvisje, ja, dat zie je het zat je bezeten. Bezeten? Meedogenloos. De kosten maas nooit uit bed krijgen. Maar als er een bepaalde stand van een mannen weer, dan moesten die voeken er op zijn manier op een bepaalde tijdstip moeten uit. Dus dan weer er midden in de nacht samen in eens weer er verdwenen. Poorter, en ja. oors koest hem nooit uit zijn bed krijgen. Nooit in de nebben. De meesten die loskwamen, die liet er even zo'n iel zien. Want ja, Dan word je helemaal pronkje. helemaal, maar ik zag een grote fantasieverhaal. Dat, ja, wat moest je daarvan leeuwen? Het wie altijd de wonderbaarlijke visvangst. Ja. Maar het beroerde weer, het weer ik echt zo. Nou, dit vertelt ik meer over waantje huid wie, dus een hele mooie stille skat. Een hele lekkere schat. Wat ook wel heel mooi is bij Jopie, is dat in dit museum hebben wij de schilderijen en ook de objecten bij elkaar. Dus van bijna alle schilderijen zijn de objecten ook nog fysiek te zien. Ja, dat En is te- En dat is heel apart. Ja. want ik vind die schoen al zo prachtig. Hè? Wat is het verhaal daarvan? Dit zijn de eerste en de laatste schoenen van een mevrouw. Ja, daar krijg ik Ja. piekenvel van, want dat Ja. ben de eerste schoen en de laatste schoen. En dat is eigenlijk het hele verhaal van die vrouw. Het hele leven van die mevrouw zit eigenlijk in die ene plaat. Dat is gewoon prachtig in dat mooie schilderwerk. Voor heel veel mensen is het ook herkenning van die tijd. En Pepi heeft er ook eentje meegebracht. Wat is het? Het is een antieke Jitbaai komke. Dit is een Jitbaai komke. Ik ken het helemaal net. Nee, hoor. dit is een heel Uitvrieks model. Dat vind ik daarom heb ik het mooi genomen. Want het staat eigenlijk voor het verzamelen van mijn huid. Van dat hele authentieke Friese ierdewerk. Dit komt uit de collectie van je huid. Dit komt uit de collectie van huid. Ik heb er meerdere van, want hij verzamelde ze. Die dingen zijn ontzettend zeldzaam, dus binnen ik haast net. En hij je er even voor. Helemaal. En hij zorgde er ook voor dat de kooplui die bij hem kwamen, dat die daar ik even voor kregen. Dat die daar heel goed in gaat, dat ze daar net alleen voor het ijzer en leert enzovoort heen kon. Maar dat ze een stukje mooi antiek gingen, dan kon ze ik bij hem terug. Ja. En die kooplui die waren op les gewoon er trots op dat ze een echte bijzondere vindst voor hem hier. En die kwamen echt mooi zo'n trofee omzetten. Dan het een trofee, ja. Dan wie het een trofee. En het wie een vindst, het wie een trofee, het wie een schat. Een hele mooie, persoonlijke, stille skat. Bij jou, thuis waar, nou even van mij. Als ik er nou Dus, zeg, gaat er een wereld in. Dit is een heel lied schatje eigenlijk. Hè? Het heeft heel lang verborgen geweest in een schatkamer die we eigenlijk nooit betinken kunnen. Bij een vrouw, bij mij in de praktijk. Want je bent huisarts. Ik ben daar huisarts en die vrouw die schildert oude kalenders, mooi, van de rommelmerken. En die smiet ze alle keer voort. Nou, ze zijn alle keer uit die door. Ja, daar looit nog in en in. Ze denkt, ja, ik ze nou alle keer voortgooi, dan heb ik helemaal niks meer. Nou, wist wat, misschien is dit nou wat. Nou ja, en ineens bladdert dit tekeningetje eruit. Nee. Daar zit Safvolle in. Het is op Texel. Het wie in 46. Krijg naar de oorlog. Kijk naar de oorlog. Er zit vrijheid in. Er zit romte in. Er zit ik allure in. Het is juist gewoon dat hij weer helemaal tot leven komt. Want je huid hield het heel zwier in. Ja, Al die ellende al die ellende in die spontaniteit. Sa iets even, de sa opkrassen, hè, skrassen op zijn Fries. Dat is dus een schat in een heleboel verschillende lagen. En dat dan ik nog weer uit zijn oude kalender roegelt. En ik nog bij iemand die ik ken. Ja, ik ben net zo heel religieus lang, dat zou mijn hart, maar hij zou ik zeggen van ja jongen, daar snap je toch wel dat dat geen tafel is. Na een weekend ben ik in Museum Belvedere in Oranjewoud.
Een van de telescopen daar is een echte Boele Brechtman. Dit programma waard mij mogelijk maken door het Jopie Huisman Museum en de Museumvereniging.